ik ben Sjoerd Koorlang, 33 jaar en ik ben de 24e mulder. Ik moet dit jaar de mulders voor gaan. Ze hebben mij laat september, 30 september precies, zijn ze mij gevraagd. Dat is eigenlijk vrij snel gezegd van ja, ik doe het. Oké, ja, en dan moest het nog stilhaaien natuurlijk. Wie ging dat? Is het makkelijk geweest of was het toch best wel moeilijk? Ja, eigenlijk moet ik zeggen wel redelijk makkelijk. Ik ging me makkelijker af dan ik gedacht had. Natuurlijk, lekker hier en daar eerst in de naam wel vallen, maar ja, dan moest ik gewoon spelken, moest een match spelen. Ja, de mulders hebben niet eigenlijk eigen thema of spreukjes zoals ze nu, maar toen jaar en dag met de motto van de hoopslokkers en dan steeds jaar dat is geluk. Ja, dus de mulder 2.0 zal dit jaar een en ander veranderen in de zwaar vastelovend. Maar maakt natuurlijk niet minder gezellig. We zijn zwaar doen voor het samen en ja, of we in een kroeg doen of in een tent of op een plein, gezellig is het altijd. Dat is heel zeker. En dan was er nog iets speciaals, want als ik me niet vergis, is er dit jaar niet alleen voor. Nee, ik kreeg dit jaar, als ik goed heb begrepen, de eerste keer in de historie van de mulders is er ook een knag. De is nog niet hier, dat zit bij de hoopslokkers, dus hij staat straks boeten en gaan we hem van boeten ook gewoon een beetje spel betrekken. Dus dat zal voor sommige mensen ook nog wel een extra verrassing zijn. Ja, Sjoerd, het komt wel. Het nog zat om hier de hele zaak bijeen te blazen. Want dat is namelijk het schone van een opening van een zwaar vastelovend. Dat is geluk. Dat brengt mensen samen. En die samenhorigheid, dat maakt de zwaar vastelovend. En wie wel, sommige momenten wel in zwamen dat ze zijn kanon kunnen afschieten en dat ze nemen straks, is het eigenlijk heel opvallend dat het de laatste tijd steeds drukker werd in het dorp. Zeker ook mede door de komst van de geit, want bij een uitgeit de geit naar de geit. Nou, bij meneer Ede Mulder staat met een recept aan, daar je ook heel druk. Dank u wel. Tip 5. Ook hij, net als zijn voorganger, is groot fan van de hoopslokkers. Toch? En ook een beetje van een kleintje, joh. Tip 6. Hij woont neven de optochroute. Aan de andere kant van de Rijksweg. Je mag er zelf invullen welke kantje dat is. Tip 7. Hij begint langzaam, misschien gaat duidelijker te werden. Hij weet alles van vastelovend. Tip 8. Hij voelt zich thuis in Zwamen. Tip 9. Hij is als Jokus geboren. Als windbuil heeft er het drinken aan de fles al geleerd. Maar vanaf 4 jaar heeft er een slag van de meulen gekregen. Dat was een lange, nog niet? Tip 10. De laatste. Zijn geleefde is al eens boerenbroed geweest. Lief mensen, veel weten het al langer. Hij is niet gans goed zang. Maar dit jaar gaat het net geen anders. Hier is voor u Sjoerd Koorlang!
Geweldig, geweldig, geweldig. Maar het is dus nog een beetje kaal. Dat kost de zin een beetje onwendig. Je hebt niks in de hengel met de zweeën en zo. En, ja goed. Ik denk dat de Meulensteen aan licht werd overgedragen. Dat ze met hart en ziel moest verdedigen tegen alle piraten die op de loer liggen om dat ding te klauwen. Want de wet wat dat betekent. Hè. Dus ik zou zeggen, dit is voor dich. Voor dit jaar. En het volgende jaar. Dan wil ik onze hoogheid Flor naar voren halen om hem de Meulensteen om te hangen. Hij zit natuurlijk fantastisch ingepakt. Je zet het papier weer steeds schaarder. Dus we doen het zo. Wat kan ze niet warm smieten? Ja, nee, daar ga je netjes vast. De Meulensteen, fantastisch. Dat de ieder jaar weer net op tijd klaar is. Er is misschien nog warm, vers uit de oven. Gesponsord door de familie Kromvoets natuurlijk. Sjoerd, dat is voor dich. Yo! En vanzelfsprekend hoort er die eigen medaille wie, die eigen persoonlijke medaille met een rood-geel-groen link. Goed geluk, zet er. Dat is geluk. Dat hij goed geluk is. Volgens mij is er nu echt Mulder aangekleed. Nog niet? Hij heeft nog hulp nodig. Nou, dat laat ik hem dan aan hemzelf over. Sjoerd, en dit het woord. Ja, je staat er dan. We hebben mij gedacht met Prins Poel op nummer 1 en nu toen de nek de Meulensteen. Maar ik kon het dit jaar niet alleen doen. Ik heb een knecht. Ik kan van klappen, ik kan moeten opslokkers. En we gewoon even voor van die spel gegaan voor me even het hoed vissen. Ik stel je vragen, als je het bier dus je steek op. Dus niet bij deze steek af. Nou, je moet alles van vaste lovensnummers weten. Dus ik moet ooit eens een keer een liedjes over het net gedaan, of ooit eens een keer, ja, liedjescomité heeft gezet. Van heel Delman van Lalaaf. En ik zei, Jan, ik heb ook liedjes over het comité Petro, dus we mogen die steek ophaaien. Dus ik zei, Prins, we hebben liedjes over het net gedaan, mogen we even tot die steek ophaaien. We gaan nog even het specifieker maken. Dit te lang begint te regenen. Het is een aardprint van opslokkers. Dus we hebben niet aardprint, dus mogen die steek afzetten. Wat we nog gaat specifieker maken, hij is in de optocht van 2011 is er een hoogheid geweest. Dus het kan Bacchus zijn, het kan Hoofdstokkersprins zijn, Fopmutsenprins of prinses. Mulder geweest. Stelt dat ook? Volgens moet ik ook met dat ver verdicht dan. John Boter van mij 2011 geen prins geweest. Jan Mil, nee. Ja, er nog volgens mij 2 man over of niet? Ik zijn Rick Beulen en ik zijn Peter. Kom even naar voren, jongens. Ja, een van deze twee. Een van deze twee gaat knecht werden dit jaar. Ik wou zeggen, ze zijn allebei misdienaar geweest. Dus dat is ook niet echt net. Dan was de laatste ingeven, hij had Kinjer. Peter Dreepels. Rick Beulen werd dit jaar knecht. Goed eigenlijk wel ook. Hij heeft alles voor. Goed eigenlijk wel ook. Pakken die twee. Hij heeft alles voor dat het zowel bij de Hopstokkers of bij de Mulders dit seizoen het IQ met 50% omhoog gaat. Goed, ik weet niet of ik de microfoon moet geven om eigenlijk door te krijgen. Niet gekregen. Goed, ja, ik wil toch heel even nog aangeven dat de keus voor ons zeer verrassend is. Sjoerd, die zei gisteren nog tegen mij, ja zit er, ik ben nog niet, ik kom met Cynthia. Ja, Sjoerd heeft ook een Muldersvrouw nu, hè. Dus dan hoeft hij niet meer steeds met de kop op de zak te slapen.
Want dan gaat Cynthia, zie ik ook, ja, dat zie ik staan. En dan zegt er tegen mij, ja, ik ga naar Maastricht. Ja, zegt er, ik kan dat eigenlijk niet maken, maar dat ik niet in de zwemmen ben. Maar ja, ik moet natuurlijk ook in een beetje denken. Maar ik zeg, Sjoerd, laat gaan de wagen, dat maakt er niks uit. Wil 3 keer er even voor die wel, een paar. Maar we willen nogmaals benadrukken dat de keus bijzonder schoon is. En ik vind het nog schoner dat inderdaad Mark is aangegeven, geef je de opslokkers komen. En dat je er zin toch hebt aangegeven en die krijgt er 2 voor terug. Ja, ja. Dat is pas een deal. Ja. Ik denk dat we gaan cheaten, Rick, want het begint te regenen. En we willen de mensen die het nog op een proef stellen. Want dit is denk ik vastgelovend geworden en we moeten ook de keel smeren. Ik heb er een heel even tussendoor. Ook een knecht, daar hebben we een medaille voor. Dat is dus ook het woord. Knecht op. Rick, die ga ik tegen even omhangen. Dat is een raar fiets. Zeg goed voor. Dan gaan we gauw zitten voordat de microfoon na het weer gaat rijden. Of we doen eerst de meulen aan de gang zitten en dan gaan zitten en weer gaan zitten en de meulen aan de gang zitten. Eerst zitten. Walse kind. Ja, dat klopt man. Klaar. Aha, dat klonk ook goed. Zo een is van de Bacchus Clubie. Hele kanon de club. Ja, het zit al beter. Misschien. 50% kans. Nog John. Nog 20. Ah, daar gaat het weer. Oh. Ik ga goed afwaaien. Leuk man. Wij gaan voor de knal. Kom door te kijken. Oh. Ga je toch? Knal! Dat denk ik. Maar tegen werk als wat we allemaal een beetje veel zitten gaan drukken. Dit is zeker een echte hangen. Nee! Ah, dat kwam goed. Ja! Ja, daar, ik zeg gewoon weer een vuur genoemd. Ga je er tegen gekregen? Sorry, was niet persoonlijk bedoeld.